Goedenavond, het is zaterdag 8 juli. Fijn dat u kijkt naar Omroep Zeeland, welkom. Straks het weekoverzicht, maar eerst het actuele nieuws van vandaag. Zeeuwse politici reageren gemengd op de val van het kabinet gisteravond. De 4 landelijke coalitiepartijen konden het niet eens worden over maatregelen om de asielinstroom te beperken. Daarop besloten ze de stekker uit het kabinet te trekken. Lizo Koppenjan van de ChristenUnie is blij dat zijn partij de poot stijf heeft gehouden. Nou, mijn eerste reactie was dat ik vooral verbaasd was, want het leek net weer de goede kant op te gaan. In tweede instantie dacht ik van ja, het zat er ook al zo lang aan te komen. En dit is een onderwerp waarbij voor de ChristenUnie geldt dat de principes heel belangrijk zijn. En niet alles is te koop. Dus in die zin ben ik ook wel echt trots op mijn partij dat ze hier een rode lijn hebben getrokken. En dat sommige dingen niet onderhandelbaar zijn. Alle partijen vrezen voor vertraging in het stikstofdossier. VVD en CDA reageren terughoudend en BBB ziet vooral kansen voor een aankomende campagnetijd. En ik hoop dat we de mensen weten te bereiken die dus het vertrouwen in de politiek kwijt zijn. Want dat is eigenlijk mijn grootste zorg. Hoe gaan we nog vertrouwen krijgen van de mensen die het helemaal zat zijn in dit land met de politiek. Juist hier vanuit Zeeland willen we mensen naar Den Haag hebben. Want ons platteland, dat mag niet verloochend worden. En dat is gebeurd in de afgelopen jaren. En daar willen we juist sturing aan geven dat ons platteland weer een beter woord gaat krijgen in die Tweede Kamer. Meerdere partijen in provinciale staten zijn bang dat de val van het kabinet vooral voor vertraging gaat zorgen. Met verkiezingen in november en daarna nog een formatie zou het zomaar eens een jaar kunnen duren voor er weer sturing komt vanuit het Rijk op belangrijke onderwerpen als het stikstofdossier. Ik ga eerst even de motor starten, daarna zet ik de intercom aan en dan kunnen we met elkaar kletsen. Ja? Ja. Kinderen met een chronische ziekte of een verstandelijke beperking hadden vandaag de dag van hun leven op vliegveld Midden-Zeeland bij Arnhem-Muiden. Ze mochten voor 1 keer de piloot zijn van een echt vliegtuig. Niet alleen meevliegen dus, maar ook echt zelf sturen. Ja, ik kan goed sturen. Ik kan hem helpen sturen. Ja, je hebt de piloot goed geholpen. Ja. En waar heb je allemaal op gelet toen je in de lucht was? Op huizen en andere dingen. Wat heb je allemaal gezien? Allemaal mensen, auto's, huizen en allemaal hijskramen. Een hele belevenis dus voor de kinderen en een soort snipperdag voor de echte piloten. Maakt niet uit wat voor achtergrond, handicap, beperking ze hebben. De meesten krijgen dat gewoon voor elkaar. En dat is kicken. En dan zit ik ernaast, armen over elkaar, zo van, gaat goed. Dat is leuk, echt leuk. In totaal vlogen vandaag zo'n 70 kinderen boven Zeeland. We zijn er weer. Is gelukt, man. Dan weer. Hoe gaat het achterin? Komen de duiven aankomen. De kleine kudde waterbuffels op de schorren van Kruispolderhaven bij Saaftingen blijken precies te doen waarvoor ze 3 jaar geleden zijn losgelaten. Nou, hier achter ons zie je een hoge pluk riet staan. Hè? Dat is ingerasterd. Er is een hekje omheen. Zodat je heel mooi het effect kan zien tussen het gebied waar ze wel mogen grazen en waar ze niet mogen grazen. En wat ze dus in 3 jaar al voor elkaar hebben gekregen. Je ziet het is opener geworden. En dat is eigenlijk precies wat we wouden. 3 jaar geleden groeide hier nog overal manshoog monotoon riet. Nu niet meer. En nou komen echt al die bijzondere zoutminnende plantjes, die komen nu allemaal, overal zie je ze eigenlijk oppoppen. Ja, dat is echt fantastisch. Melkkruid, schorrezoutgras, zulte. Ja, hier word je als ecoloog gewoon blij van. De waterbuffels zorgen voor meer soorten planten. En die planten zorgen voor meer soorten insecten en vogels. Het is eigenlijk gewoon heel veel biodiversiteit op een heel klein stukje. En anders had je dus hectares vol gehad met riet. En nu hebben we kleine plukjes riet, bloeiende planten. Ja, dit is fantastisch. Dit is echt genieten, zeg maar, voor ons. De natuur van de schorren is in Nederland en in Europa zeldzaam. Waterbuffels zijn niet eerder uitgeprobeerd, maar ze blijken daarvoor nu een succesvolle aanwinst te zijn. Het Zeeuws voetbalelftal heeft gisteravond voor het eerst in 4 jaar weer eens een wedstrijd gespeeld. De gelegenheidsploeg met Zeelands beste amateurvoetballers deed dat in Axel tegen betaald voetbalclub KAA Gent. De profs uit België waren zoals verwacht een maatje te groot. Hier vergroot Gent de voorsprong na rust van 3 naar 4-0. Een mooi raakgeschoten vrije trap van Gift Orban. Een doelpunt dat lijkt eigenlijk het maximaal haalbare. En daar gaat het Zeeuws elftal dan ook naar op zoek. Hier is Jeffrey Dijkstra dichtbij, maar een magnifieke redding van de keeper van Gent voorkomt een doelpunt van hem.
De hoekschop dan nog wel voor het Zeeuwse elftal. Genomen door Smulder en gekopt door Gort. Mooi raak. Met een boogje valt hij binnen. Dus is de eretreffer daar. De 4-1 namens het Zeeuwse elftal gemaakt dus door Gort. Aanvallen van Terneuzense boys. Maar dit is de mooiste van de avond. Opnieuw is het Orban en kijk eens. Een mooi wippertje over doelman Finn Murray heen. Opnieuw scoort Gent aanvaller Orban. En uiteindelijk winnen de Belgen met 6-1. Geen dubbele cijfers. Dat is altijd wel lekker dat je daar vandaan blijft. Zelf scoren is ook altijd leuk. En ik vind dat we daarnaast op het veld ook wel een paar aardige dingen hebben gedaan. Het ging eigenlijk wel goed, alleen eentje tegen en dan zie je op het einde toch dat we wat zwaarder krijgen. Hè? En dan vallen er nog 2 binnen en dan baal je toch wel stiekem als keeper. Hoor. Op het begin was het heel lastig voor mezelf. Maar ik moest vooral veel lopen en eigenlijk op het begin niet veel ballen geraakt. Maar op een duur kom je erin. En je scoort, hè? Dat zoiets vergeet je denk ik nooit meer snel. Daardoor ga je lekker de voetballen eigenlijk. Het was vandaag zonnig en al aan het begin van de dag stond de koperen ploert volop te branden en liep het kwik snel op naar 30 graden. De maximumtemperaturen kwamen uiteindelijk te liggen tussen 31,6 in Vlissingen tot bijna 33 graden in Westdorpen. En geen verwondering dus dat veel mensen, zoals hier bij het strand bij Vlissingen, even wat verkoeling opzochten. Vanavond zakt het kwik tot 18 à 20 graden en morgen wordt het 24 tot 27 graden. Het is morgen wat benauwd en dat komt door de vochtigheid en vooral in de middag en avond kunnen we morgen stevige onweersbuien verwachten. De zon die schijnt daarvoor nog wel tussendoor en bij de buien is kans op hagel, windstoten en veel regen in korte tijd. En dat betekent dat er morgen op sommige plaatsen kans is op wateroverlast. Vanaf maandag krijgen we af en toe een bui en zullen de temperaturen geleidelijk weer wat lager komen te liggen tussen de 21 en 23 graden. Met name op dinsdag en woensdag is de buienkans weer wat groter. En tot zover het korte nieuws en weer. Blijf kijken zometeen het weekoverzicht met daarin onder meer mosselen en de stormschade die in Zeeland gelukkig meeviel.